Hey. Nou, goeie. Geert Tichelaar had na leegheid in Nijek uit 2016 zijn tweede bundel bij Hispel publiceren, met de titel Ommes. Tichelaar publiceerde al eerder proza-gedichten op zowel Ensaf als Rikst, maar nu had hij dus een volslagen bundel met proza-gedichten publiceren. De bundel is tegenvrij farmjong terug Jelle Post. De strakke farmjouwing past om zo te zeggen tegengoed bij de strakke farm van de gedichten. Zo je wel? Doe ik het zo goed? Ja. Mooi. In een vraagporteur in de Ljouwertekrant 1 augustus vertelde Ur, en die Ur is vanzelfs Tichelaar, dat er in eerste geen schiften in de bundel hebben woe. Meesken geen schiften. Maar zijn uitjouwer en redacteur Pieter Boersma die dacht er oorzoer. En dat is ik maar goed ek. Want de indeling is goed trotdacht. Het jouwt zo een beschate opbouw, beschate structuur en on jou als lezer zo hard vast. Ik moet maar zeggen, zo is het dus wat meer als een bondeltje proza-gedichten. Maar let ons nou naar het openingsvers gaan dat schiftenlees is, om het samen te zeggen, om het voor de schiften uitgiet. Het heilzame ondergaan van het mensdom. Het lijkt erop dat ik het jak in het bos waarom voen ha. Het past me niet meer, het naar de omring brengen giet me te vier. Vaak dat ik het voor mij laten kennen, het jak is zonder vriet of sliet. Hing het maar gewoon in een kast leven, zei ze. Mogelijk dat het hier in de naaie toekomst weer past. Jak kan zelfs het ondergaan van het mensdom heilzaam brengen. Wat bekend bij Tichelaar zijn werk is, valt je voortaan op dat je duidelijk verwijst wordt naar leegheid in Nijek, zijn eerste bundel die ik niet al even neemt ha. Een aardige intertextualiteit en een aardig voortborkje op zijn beskieren overheid opnieuw. Onderwerpen die voorbij komen binnen de meestige die men in de poëzie zocht, namelijk liefde, dier, langsme en aliens. De proza-gedichten binnen meest verpakt in een surrealistisch jasje, of het eerst in een absurdistisch jasje. Maar onder een draai, of het eerst een uitsmieter dit zowel wrang als grappig wijzen kan. Zo de dichter daarom ik een wietregelskreun hebben om zodanig de klam op te lezen. Of is dat om een net al te strak bladje te hebben, zodat men wel meer zocht in de proza-poëzie. Maar let ons nou eerst een vers lezen, maar onder een grappig ein. Maar onder een grappig ein. Punt. Lul op een drumstel. Op een oefenjoen helpt er voor de grap de lul voor het jacht en slaagt er mij op de trommels om. De orenbandleden sjoggen vernuiveren, maar maakt het tij aan dat het gongs beter klinkt als het spreekwoord hebben wil. Gongs beter ek als wanneer er mij stokken speelt. Haar uitstel is om dat vrij te doen als ze in het dorpshuis van Dan Bout speelmaten weer te dwaan. Hij trapt het slagrover om in de broek en antwoordt het dat er soms net maatje kan. Simem zou dit keer komen te zien. Nou, meen ja, die had hem grif vaker jongen. Het is net zo dat de dichter al in een lollige verhaaltjes kreun had, pervast net. In de meeste gevallen doelt het dieper als dat en had men het idee dat de dichter wat vertellen wil. Zo stipt er hier en daar maatschappelijke zaken aan en giet er op dingen in dat er hem druk om maakt. Zonder dat het al te engageerd wordt. Hij beziekt het zo subtiel en daarmee zo poëtisch mogelijk te houden. Maar een enkele keer zit er dan dags uit de bocht, dan leidt het de dags wat te tjok op. Maar misschien oordeel je jou als jogger wel milder over het vers dat ik nou verdragen zal. Net weer, kus je altijd nog wel druk maakt om de wraad en het feit dat vleen de goedkeep is. Het is krijg goed dat de een zo gauw mogelijk komt. Net weer, wie dat ik net wat Beppe zei, doet ze net bottelang met al lipje hier. Het rachelen loeder als het smoegen waard en ze maar alles en elke hier vrede hier. Het wie dags net alleen nog voor haarzelfs, maar benamen voor u als familie het beste dat ze eindlings de holle delai. Net weer. Wat de dichter mij de titel Ommes zeggen wil ik net verklappen. Feit is wel dat het bijwoord Ommes 2 keer in de bundel voorkomt. Zodat wij ze in het betzetting van hey, toch wist wel, of dags meer in de betzetting van namelijk.
Wat het wit, maar het sissen, maar het is vanzelfs maar om het rietsel in stand te houden. Het is ommers wel zo dat ommers een tegen bondel is van een tegen schreeuwer die je mij alweer een nieuwe richting inslaan is. Ik ben daarom ook tegen benijd op hoekverwijzen tegelaar us verrassen zal met zijn treddenbondel. Maar, wat het saffier is, doe ik jitterus in ommers. Nou zo. Hij wil u dat? Ja, ik geloof het wel.